Grote bedrijven in Zeeland willen wel vergroenen, maar ze kunnen geen kant op nu TenneT een elektriciteitsstop heeft afgekondigd. We komen aan met de stekker, alleen plat gezegd is de overheid vergeten, lijkt het, om een stekkerdoos neer te leggen. En verder in deze Zeeland nu. Werkgevers doen alles om jongeren binnen te halen. En Kloetingen kan ambities niet waarmaken. Goedenavond. De verduurzamingsprojecten van Douw en Yara dreigen spaak te lopen, nu er te weinig elektriciteit beschikbaar is op het Zeeuwse net. De twee bedrijven in Zeeuws-Vlaanderen staan bekend als grote vervuilers en ze willen nu wel klimaatvriendelijker produceren, zeggen ze. Maar ja, dat gaat niet als er onvoldoende elektriciteit is. Het elektriciteitsnet in Zeeland zit vol. Er kunnen geen aanvragen van nieuwe bedrijven meer bij en uitbreiding van capaciteit bij bestaande bedrijven is niet mogelijk. Netbeheerder TenneT liet dat onverwachts midden in de zomervakantie weten. Nou, dat kwam eigenlijk inderdaad als een donderslag bij heldere hemel. Absolute verrassing. We waren ook erg verbaasd eigenlijk. Dus ja, we moesten dat vanuit de krant lezen. We zitten al enige tijd aan tafel met TenneT om te praten, zowel als Douw als wel Smart Delta Resources, wat we als regio nou nodig hebben aan groene elektronen of groene energie. Dus het kwam voor ons als echte verrassing. Zowel Douw als Yara komen stevast terug in het lijstje van grote industriële vervuilers in Nederland. Daarom hebben beide bedrijven verduurzamingsplannen ontwikkeld. Maar die komen in gevaar als er onvoldoende elektriciteit kan worden geleverd. Het loopt zeker een gevaar om de doelen te halen. Op dit moment gebruiken we grijze elektriciteit. Dat stoot CO2 uit, dat willen we niet. Dus wil je naar groen gaan, zodat je je CO2 kunt reduceren, en dat komt niet, dat wordt niet beschikbaar, dan heb je natuurlijk een probleem om je doelstellingen te halen. Als die stroom niet komt en er is ook echt geen extra capaciteit beschikbaar voor de komende 10 jaar waar nu over gesproken wordt, dan is dat zeker een risico voor onze klimaatplannen. En we hopen dus dat er maatregelen genomen kunnen worden en dat we in overleg toch de plannen door kunnen laten gaan. TenneT heeft inmiddels met beide bedrijven gesprekken gevoerd. Maar zekerheid over levering van elektriciteit is er nog niet. Eén ding is altijd heel lastig, dat is onzekerheid. En als je geen leveringszekerheid krijgt rond dit vraagstuk, ja, dan neem je vaak geen besluit. Dus dat willen we voorkomen. Het voelt bij ons een beetje van, we hebben de laatste 4, 5 jaar hard gewerkt. Pak die klimaatplannen. We zijn nu klaar, we komen aan met de stekker. Alleen, plat gezegd is de overheid vergeten, lijkt het, om een stekkerdoos neer te leggen. Terwijl dat wel de afspraak was dat zij het zouden doen. Yara en Douw gaan opnieuw om de tafel met TenneT en de overheid. Binnen enkele weken hopen ze op een oplossing. Ja, bij mij in de studio is verslaggever Marcel de Kraan. Dit was jouw reportage. Dan, ja, Douw en Yara die zeggen, we willen eigenlijk binnen weken, binnen hooguit maanden, willen we een oplossing. Maar gaat dat lukken? Nou, ik denk het niet. Kijk, TenneT heeft al gesprekken gevoerd met deze bedrijven en die waren niet bepaald geruststellend. En er is ook al gezegd, ja, de komende 10 jaar wordt dit echt een probleem. Dus er gaat wel over gepraat worden inderdaad, maar ja, verwacht geen quick fix. Maar ja goed, hebben deze bedrijven, we hoorden het in het filmpje zeggen, we komen aan met de stekker, er is geen stopcontact. Hebben ze een punt? Jawel, want de Rijksoverheid heeft altijd gehamerd op het maken van klimaatafspraken met deze bedrijven. Ook omdat ze ja, toch vervuilend zijn. En dan maken ze die plannen en dan zegt de Rijksoverheid, of eigenlijk TenneT zegt dat, maar dat is voor 100% in handen van de Rijksoverheid, van ja, we kunnen geen elektriciteit leveren. Nou, ik sprak gisteren nog met iemand van VNO-NCW Zeeland. En die zei, ja, dit is eigenlijk te gek voor woorden. Marcel de Kraan, dankjewel. Tientallen Zeeuwen waren in Axel bij de jaarlijkse herdenking van Poolse militairen die daar zijn omgekomen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ook de leerlingen van groep 8 van de 4 basisscholen in Axel waren aanwezig. Ze kwamen aan in legervoertuigen uit die tijd. Wij voelden ook hoe die soldaten hier zaten en ze zaten ook te vechten en de hele tijd ze zaten bang van die leger. Ze konden niet rusten op elk moment. Volgens organisator Mario Maas is het van groot belang dat de kinderen bij de herdenking zijn. Ja, heel belangrijk, want vandaag de dag we hebben er nog niks van geleerd. Hè. Als je rondje kijkt, ja, Oekraïne op het moment en zo met Rusland. En, het is heel belangrijk natuurlijk, ja, oorlog is nog altijd dichtbij. De dorpsraden van Borselen, Serenhoek, Nieuwdorp en Leeuwendorp hebben een brief naar het ministerie van Economische Zaken en Klimaat gestuurd.
Ze vinden dat ze onvoldoende op de hoogte worden gehouden van alle ontwikkelingen rond de mogelijke komst van 2 nieuwe kerncentrales. Het UWV luidt de noodklok over de arbeidsmarkt in Zeeland door vergrijzing. Er gaan in onze provincie de komende jaren meer mensen met pensioen dan dat er nieuwe werkenden bijkomen. Vooral in de sectoren zorg en welzijn, industrie en onderwijs. Volgens het UWV speelt het probleem in Zeeland meer dan in andere provincies. En dus proberen bedrijven jongeren aan zich te binden. En daarom presenteerden bijna 80 bedrijven zich vandaag aan 600 leerlingen op de locatie Krabbedijken, Kerkpolder van het Calvijn College. Zo probeerden de bedrijven de leerlingen enthousiast te maken voor een stage of voor een praktijkopleiding. Bedrijven en leerlingen nader tot elkaar brengen was de opzet. En de organisatie was overdonderd door de animo. Als we alle bedrijven van Zeeland hadden uitgenodigd, dan hadden we zoveel inschrijvingen gekregen waarschijnlijk dat we hadden moeten loten. Hoe we dat in de toekomst moeten gaan doen, daar moeten we nog eens ernstig over nadenken. Maar voorlopig met deze 80 bedrijven is het eigenlijk al een groot succes. Wij vinden het ontzettend belangrijk om jonge technische mensen aan ons te binden. En ja, met name op deze locatie van het Calvijn College zijn die praktische jongens aanwezig. Die zijn hier omdat ze heel graag al vroeg willen werken. Dat zijn ook de jongens die heel goed met hun handen kunnen werken. Ja, en die hebben we gewoon heel hard nodig. En niet alleen wij, maar die hebben we in de technische branche gewoon allemaal heel hard nodig. Toch werd niet voor iedere scholier de toekomst vandaag duidelijk. Nee, ik weet nog niet wat ik later wil gaan doen. Daar heb ik echt nog geen idee over. Helpt dan zo'n dag als vandaag om je een beetje te oriënteren? Ja, want je ziet natuurlijk wel allemaal verschillende bedrijven en dan krijg je er wel een indruk van. Voetbalclub Kloetingen is er niet in geslaagd het hoofdtoernooi van de KNVB-beker te bereiken. De Bevelandse club verloor gisteravond van de Koninklijke HFC uit Haarlem, dat in de hoogste amateurdivisie speelt. Toen Kloetingen alle schroom van zich afgooide en beter in de wedstrijd kwam, toen stond HFC al ruim voor. Een verslag van een avondje bekervoetbal. Een half uur voor de aftrap. HFC in het blauw komt ontspannen het veld op, terwijl enkele spelers van Kloetingen de spanning juist nog even proberen weg te plassen. Want het is een belangrijke wedstrijd tegen een mooie tegenstander. HFC is een van de oudste clubs van Nederland en Kloetingen kan voor het eerst sinds 2016 het hoofdtoernooi van de KNVB-beker halen. Aan optimisme vooraf geen gebrek. Alles is te pakken en dat gaat echt vanavond gebeuren. Wat de hoek gisteren helaas niet gelukt is, hè, Zeeuwse club ook, maar dat gaat tot vanavond gewoon lukken. Ja, jij denkt dat jullie van HFC gaan winnen? Ja, natuurlijk. Dat is een bekerwedstrijd. Die jongens die hebben al 3 uur in de auto gezeten. Ja, dat is waarschijnlijk erg slecht gegeten onderweg. Er zitten nog een paar op de wc. Ja, die lopen hier net rond. Ja, die zijn niet klaar voor. Eerste minuut om oplet straks. Als de avond over het Westerlooppark valt, komen de spelers even voor achter het veld op. Kloetingen wil zich dus plaatsen voor het hoofdtoernooi van de beker, iets wat Hoek dinsdag niet lukte. Als de wedstrijd is begonnen, blijkt dat HFC de lange busreis uit Noord-Holland wel goed verteerd heeft. De nummer 2 uit de tweede divisie komt al na 10 minuten op 0-1 door een goal van Levi de Wilde. Kloetingen komt er niet aan te pas. Na 22 minuten verkeerd uitverdedigen, 0-2 door Cas Dijkstra en alle goede bedoelingen van Kloetingen kunnen de prullenbak in. De Bevelandse club laat zich de kaas van het brood eten. HFC is een goede ploeg en binnen het half uur nog de 0-3 door opnieuw Levi de Wilde. Wij hadden iets te veel respect misschien voor de tegenstander in de eerste helft. Hoe kan dat, is dan de logische vraag. Ja, hoe kan dat? Misschien dat we toch een beetje tegen ze opkeken. Een beetje, ja, ik heb geen idee. Maar in ieder geval hadden we te veel ontzag, waardoor zij over ons heen liepen in de eerste helft. In de tweede helft komt Kloetingen veel beter voor de dag en scoort Julius Bliek de 1-3. Zijn doelpunt wakkert het vuur weer aan op het Westerlooppark en de circa 700 toeschouwers gaan er nog eens achter staan. Kloetingen gooit alle schroom van zich af en krijgt kansen op meer goals, zoals deze van Van der Pitten. Ondanks een verloren eerste helft is de trainer toch tevreden over hoe zijn ploeg zich herstelde. Ja, als je dan die tweede helft ziet, dat is natuurlijk genieten. En dat is reclame voor het voetbal van Kloetingen. En daar ben ik enorm tevreden over. En de eerste helft worden we afgestraft op kleine dingetjes. Maar dan hebben we terecht gewonnen natuurlijk. Want de eerste helft waren ze herenmeester. Ja, vond ik wel. Ja. Ik sta echt te kijken van hoe snel die mannen tikken en er bovenop zitten. En ja, wij stonden echt te kijken van gebeurt er hier allemaal. Vond ik wel. Het bekeravontuur zit er dus op. Overmorgen gaat de competitie in de derde divisie weer verder.
Een herfstachtige dag met veel regen was het. De temperatuur kwam amper boven de 17 graden uit. En ook de komende dagen worden wisselvallig met zelfs een klap onweer. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.